Welcome, Kreeft. Welcome, Kreeft. Okay, Kreeft. Temptation and love is going to be coming up in this month. Word voorzichtig. Oké, denk even eerst. Iets kan het ziet goed uit, maar denk even eerst wat je hebt verloren of wat je gaat kwijtraken. Iets van het verleden komt terug dat jullie Kreeft moeten best wel gaan terugbetalen. En dit heeft mee te maken met geld. Dus iets van de past. Jullie Kreeft wordt gepakt en jullie moeten het terugbetalen. The energy van de tree. Tell the tree what you're thinking. En dit betekent dat je moet even in de nature gaan. Oké? Intensive. In de tweede week. Tweede week is de laatste week van juli. Kreeft season. Intensive. Dingen is zeer intensive. Feelings, deep wounded gevoelens. Als je bent in een relatie met een tweeling. Een tweeling komt achter dat jullie Kreeft hebben tegen ze gelogen. Cherish de relatie, de family connection en de relatie. Cherish deze situatie. Oké. Als je dat doet, komt het goed. Je ouders, weet voorzichtig. Word open voor je ouders. Some sort of a news come in. Mensen nou recognize wat een ram heeft gedaan. Een ram wordt gepakt. Oké. Informatie. Mensen recognize dat de moeder of een leer is een stier. Oké. Een tweeling nou. De logens van een tweeling en een stier is nou boven water gekomen. Jullie Kreeft nou komt achter some sort of a logens of een tweeling. Heel veel logens over een tweeling. Die komt daar best wel op. Dan we zien conflicts in the house. Conflicts in house. Conflicts around house. Nou, ik zie een situatie waar daar is geheim. Mensen nou recognize de geheim of een Leo. Mensen komen achter een Leo. Een Leo en een boodschatter. Een Leo, een boodschatter en een stier. Mensen hebben nou echte informatie over een Leo, een boodschatter en een Kreeft. Mensen nou hebben inzicht en hebben informatie gekregen over een Kreeft en wat de Kreeft heeft gedaan. Jullie Kreeft moeten best wel geld even gaan terugbetalen. Iets van het verleden komt uit. Wat jullie Kreeft, ik ken kinderbijslag of iets wat jullie Kreeft moeten betalen. Het was nooit betalen. Moeilijkheden. A corporation institution hebben details en informatie over een scorpion. Mensen nou hebben inzicht over wie een scorpion is. Some sort of a new start. Jullie Kreeft. Jullie Kreeft vanuit het buitenland wil some sort of a new start. Het gaat niet lukken. Oké. Mensen nou krijgen inzicht en informatie over een auto en wat is gebeurd surrounding een situatie met een auto. Oké. Mensen nou have inzicht daarover. Our tower moment is here. Mensen recognize that there was fraud in a government institution organisatie. Daar was best wel fraud. Mensen krijgen inzicht en is van op de hoogte en recognize that there was fraud in some sort of an override instelling. And the fraud was created door a Waterman person. A Waterman person prepared to create some sort of disillusion situatie. Venus in Kreeft. Zo heb ik van Juli temptation. A new person komen in je blik. En je wil even denk daar eerst over voordat je gaat. En onderzoek wordt geplaatst. Mensen zijn nou op zoek naar een steenbok kind. Een steenbok kind is vermist. Mensen is nog op zoek naar some sort of onderzoek over een steenbok kind. Moeilijkheid is hier. De moeilijkheid heeft te maken met een young couple. Jullie young couple, jullie couples dat zijn getrouwd. Er komt some sort of een moeilijkheid binnen in deze maand. Mensen nou recognize hoeveel mensen krijgen geld over een huis. Mensen nou krijgen inzicht en hebben inzicht over hoeveel mensen hebben access, details en information. En heeft wat informatie over een huis access hier. En mensen krijgen inzicht hierover. Oké. Dus
Als het gaat om Ram Leo on boodschatten, je komt achter de waarheid over een Leo. Some sort of a new start dat de boodschatten wil, het gaat niet lukken. Misschien sommige van jullie willen boodschatten. Een stiervrouw en een boodschattenman worden opgepakt. Mensen nou recognize dat een stiervrouw en een boodschattenman is niet wie hij of zij heeft gezegd. Problematische situatie, mensen recognize wat gebeurt in een work ondernemer environment. Mensen komen daarachter en recognize wat is gebeurd. Some sort of a successful moment overcome. Kreeft, je had gehoopt voor iets. Juli Kreeft heeft gelicht een bedrikker to some sort of an override institution. And now that institution recognize that Juli Kreeft heeft de waarheid niet gesproken. Oké. Moeilijkheid voor sommige van Juli Kreeft. Kreeft, dat had wel extra marital affair. Kreeft, dat had affairs. Mensen ook komen achter dat Juli Kreeft was getrouwd, maar buiten de deur heb je meerdere mensen dat je connect met. Dus ik zie dat deze dingen komen uit surrounding Juli Kreeft. Namaste.